Redrien zit echt in die bloed. Ja, dat bloed ik zo. Dat gaat net verder. Same speed? Sorry? Same speed? No, at the end faster. Faster? Oké. De communicatie mat in het Engels, zoals hier mij reedriedster Olga Piotrowska. Dit seizoen werkt Henk Hospes bij het Poolske Reedrietboen als mentor van de jonge boenscoach Roland Cieslak. Het houdt van alles in. Dus het kan oorlog in zitten. Hoe streng je is, wat voor schema's dat doet, zeg maar. En ik ben een man van ze volgen ook, maar verschillende dingen dan, qua energiesystemen. Nou, daar hebben we het maar over en ja, dat matcht. Dus hij pakt het ik op en hij doet het ik. Dan ben ik ook wat mentale dingen. Nou, en dan kerst als coach die toegevoegde waarde ik Jan. Hank have a lot of experience, so this is the guy who I can ask or something matters on technique and training stuff. He help with mentally training for us and help me to be calmly with the training with the skaters because everyone is different. So yeah, he's good guy to talking about the problems. Trailien holt Hospes op als haatcoach bij het gewest Friesland. Maar heel dol afskiën nemen van de reedrietsport koer net. Efter de geraniumsplak nemen is niet voor de 68-jarige Hospes. Tuurlijk, dat wist de ouder. En dan zei ze, ja oké, ik wil met mijn vrouw aan. Ik heb ook reizen en leuke dingen doen. En dan paste ik niet bij als een hoofdcoach. Maar ik wil wel wat doen. Ik had altijd nog het idee van, de kwestie ergens elke dag in verbeteren. En ja, waarom doe je het net? Ik doe het wel. Ik vind het mooi. Redrien zit echt in die bloed. Ja, dat bloed ik zo. Dat gaat net verder. Wat doe je met qua communicatie, Henk? Wij? Ja? Ja, we zorgen me soms aan, dan zeggen we niks, maar dan weten we het ik. Maar nee, Engels praten, hè. En Sjen. Hoe is die in Pools? Slecht. 9-5. Nee, dat doe ik voornamelijk in het Engels. Maar soms heeft het een paar woorden genoeg om merken dat het was bedoeld. Dus dat is net zo moeilijk. De reedrietaal is universeel. Ja, je kent Fries net gebruiken, maar... Hospes had hert voor het Frieske reedrieden. Maar Us Femke Kok, Suzanne Schulting en Tim Prins kunnen komend weekend best eens hinder ondervinden van de Poolse sprinters. Damian Surek is een podiumkandidaat. Dus daar moeten ze sowieso rekening mee houden. En Piotr Michalski is denk ik een outsider. En bij de vrouwen, ja, ik denk dat de Nederlanders, en met name op de 1000 meter, te sterk binnen. Maar dan moeten ze rekening houden met Kaya Siomek en ik hoop Angelika Wojciech. Maar kiezen, goud voor Femke Kok of goud voor Wojciech? Ja, dat is heel simpel. Tuurlijk. Goud voor Wojciech. Ja, je bent net bezig om een leuke prestatie te houden. Je bent bezig met topsport, dus je wordt winnen. En ik ook. Maar Femke nog zilver winnen, efter Wojciech? Dat vind ik prima.